Ik zag dat op een gegeven moment, zag ik dat ergens in de krant staan. Ik denk: "God, dat lijkt me leuk." Dus, toen zijn we, ik denk een paar maanden geleden, hebben we een try-out gehad hier ook op de of tenminste contact opgenomen met de golfbaan. Want ik dacht van, als ik bij Thierry de Sol ga, dan zal het een beetje moeilijk worden met de holes. Dus toen hebben we, en de Aruba Golfclub was heel enthousiast, omdat ze dus, ja, het is een beetje doods op het ogenblik. Dus ze vonden het prettig dat er iets gebeurde en ze vonden het ook prettig. En misschien dat we zeggen dat, misschien komt er dus iemand en die wil op een gegeven moment gaan gewoon golfen. Maar ja, voetgolf, het heet eigenlijk ook voetgolf fun. Ja, je ziet het, het is plezier. En nou, het is eigenlijk hetzelfde als golf, alleen je probeert in zo min mogelijk trappen die bal in de hole te krijgen. Ja, we hadden nog op 2 teams meer gerekend. Maar zoals je al gezien hebt, zijn er een aantal mensen die waren verdwaald hier in de buurt. Die kwamen bij de windmolens uit en zo. En 2 teams, we hadden eigenlijk gerekend op 8 teams en we hebben er nu 6. Het is ook leuk als, zeg maar, als een soort teambuilding voor bedrijven, voor overheidsinstanties, om te zeggen van, hey, we hebben een nieuwe groep of we gaan een keer met al onze employés gaan we dat doen. Ik heb toevallig vorige week gesproken met Compra en die willen in oktober al met personeel hier aan de slag gaan. Het is gewoon leuk. Het is niet dat je zegt van we gaan een competitie van maken of zo, maar gewoon, gewoon regelmatig gaan voetgolfen. Vorig jaar is 's morgens gedaan, maar nu hadden ze een golftournament vanmorgen. Dus toen was de afspraak al gemaakt. Dus nu gaan we in de middag. Nou, en het valt eigenlijk hier. Je was zelf in de kantine, daar is het veel warmer dan hier. Dus het valt eigenlijk best mee. De eerste keer hebben we het gedaan, toen was het dus zeg maar een try-out. Toen konden we de golfbaan zo gebruiken. En nu betalen we dus de fee, is 17,5 gulden voor de baan. We hebben er een lunch bij. Dus het hele pakketje met drinken, met lunch was 25 gulden per persoon. Dus als je als team gaat, dan kost het je 100 gulden.